Ja, dat is toch zo. Ik zoek er eigenlijk niks in, maar men vertelt mij dat het eigenlijk toch wel een prestatie is om 50 jaar lang op het podium te staan. En normaal gesproken werken mensen 40 jaar, geloof ik, of zo. Dus 50 jaar op het podium is inderdaad wel, want het is nou niet direct het makkelijkste vak wat je kan kiezen. Dus wat dat betreft is het vraagt natuurlijk ook heel veel. Het is een ontzettend onregelmatig beroep, dus wat dat betreft is het heel zwaar. En daar komen dan nog spanningen bij die soms, die je ternauwernood aan kan. En soms wel heel goed aan kan, maar toch die soms moeilijk te hanteerbaar zijn. Dus het is, wat dat betreft kan ik eigenlijk wel trots zijn op mezelf. En ja, dat is eigenlijk wel grappig. Dat vind ik wel een leuke ontdekking. Emmy Verheij haar huid wie concertmeester bij het Fries Orkest. Haar grote talent waard dan ik al snel opmerken. Doet ze zo'n weer, kreeg ze haar eerste viool en zo'n die tijd had het instrument haar lippen domineren. Dat idee van een lietsvamke dat een wonder bij haar neemt waard, begrut het hartje in het wurg wel wat. Ik denk wel dat het een beetje ontbrak aan inzicht in hoe ga je met een jong iemand om. Was het toen helemaal niet. Ik bedoel, nu heb je aan alle kanten coaches en noem maar op. Maar wat dat betreft was het toch een beetje, werd ik omringd door allemaal volwassenen. En die dachten natuurlijk wel allemaal het beste met mij voor te hebben. Maar of dat dan inderdaad ook zo is, dat is natuurlijk... ik ben er nog en ik sta nog op het podium, dus wat dat betreft kun je zeggen, ze hebben het goed gedaan. Maar dat betekent niet dat er natuurlijk allerlei, natuurlijk ook vraagtekens bij gezet kunnen worden. Maar het is gegaan zoals het is gegaan. Is eenzaamheid wat dat betreft een deel van uw jeugd geweest? Ja, dat is dat heeft daar wel mee te maken, ja. Maar ja, dat is natuurlijk al zo. Als je als kind ergens in uitblinkt, dan ben je al gauw een uitzondering. En dat neigt al gauw naar eenzaamheid, denk ik, ja. Tenzij je iets met een groep doet. Maar dit is niet zo'n groepsgebeuren geweest, nee. Vogelsangstaten speelt het Verheij mooi Frans Douwe Slot van Stiens. De twee kinderkoor van een jerde project doet Frans Douwe als naaitalent uit Keesenwaard om mooi Verheij te spelen. En het klikte. Ze is een muzikus mooi een ontzettende bak ervaring. En al op jonge leeftijd wie ze fabelachtig goed. En dat merk je nou nog steeds mooi het gemak waar mooi ze speelt. En het plezier wat ze er nog steeds in heeft dan hij dus echt hoor in die van de muziek makken is. Dat straalt van alle kanten uit. En ja, ze is fantastisch. Ik zoek natuurlijk iedere week om zulke meesters spelen worden. Ik vind dat het al een voorrecht is om muziek te maken, om muziek te beleven. En op dat op een bepaald niveau te doen. En dat je dat maar zulke meesters beleven kan. En dat je die emotie maar meerdere delen kan. Zeker van dit niveau, dit kaliber. Ja, dat is een voorrecht, absoluut. Wat zou u nog willen bereiken in de komende jaren? Dat is een hele leuke zeg. Nog meer muziek die ik niet ken willen spelen. En dat gebeurt elk jaar. Ik ga dit jaar voor de eerste keer Quatuor pour la fin du temps spelen van Messiaen. Dat is een werk voor piano, viool, klarinet en cello. Een heel belangrijk werk. Een 20e eeuws werk. En dat is eigenlijk een heel aangrijpend werk ook. En dat zijn dus de dingen waar ik nu naar uitkijk. En er komt een première aan van Otto Ketting. Gaat dus in première op de 20e mei als majesteit naar mijn concert komt. Een werk voor klarinet, viool en piano. En daar ben ik ook heel blij mee. Dus dat zijn allemaal nieuwe dingen die ik weer toevoeg. Dus dat is hoe u uzelf uitdaagt, als het ware nog? Ja, ik blijf natuurlijk toch heel nieuwsgierig. Het is ongelooflijk. Muziek is zoiets oneindigs.